Hallo, welkom bij Out Loud. Dat is een podcast die er is voor iedereen die op zoek is naar verhalen die raken en versterken en die misschien ook wel herkenbaar zijn. Mijn naam is Jan en in deze podcast praat ik met bekende queer Vlamingen over hun coming out, of wat dat ook mag betekenen. Want jezelf zijn, dat mag luidop. In deze aflevering praat ik met Bart Appeltans. Out Loud. Is hij nu 43 of 44? Internet is het er niet over eens. En of zijn verjaardag een groot geheim is, dat horen we straks misschien. We leerden hem in 2019 kennen in Blind Gekocht. En plots was hij de bekendste en ook sympathiekste interieurarchitect van Vlaanderen. Nu laten we hem ook niet meer los, want sindsdien zagen we hem in Make Up Your Mind, Huis Gemaakt, De Verraders, Slimste Mens, Dag en Bedankt. En ik vergeet waarschijnlijk nog dingen. Er wordt wel eens verteld dat hij traag spreekt, maar ik heb het gecheckt, dat is allemaal bedrog. Niet waar. Uw woordentempo ligt enorm hoog. Ja. Ik ben heel blij dat deze Limburger naast mij zit. En ja, zonder zijn naam gezegd te hebben, is het al lang duidelijk. Toch? Bart Appeltans, hallo. Hey, hallo, dag Jan. Hoe gaat het? Goed, ja, prima. Heel goed, ja. Druk bezig? Het is nu in de zomer. Ja, eigenlijk wou ik zeggen iets rustiger, maar zo heel veel rustiger is het niet, maar toch een klein beetje. Dus het is wel, ja, ça va op dit moment. Ja, nog op vakantie? Of, Wij gaan vrij vaak naar de Ardennen dit jaar, deze zomer. Met Dancing with the Stars ben ik daar heel het voorjaar bijna niet geweest, want we hebben daar een klein huisje waar ik af en toe ga werken, maar waar we in het weekend ook naartoe gaan. En daar ga ik nu even van profiteren om iets meer naar daar te kunnen gaan. Ja, en daar moet af en toe ook eens gestofzuigd worden. Daar moet ook gestofzuigd worden, ja, dat wel. Of laat je dat doen? Thuis heb ik een poetsvrouw, maar kinderen doe ik dat zelf. Ja, toch wel. En dat is nodig, want met die hond die op en af daar in de velden en in de bossen moet ik daar iedere dag met de stofzuiger door. Ja. Dat is misschien ook een beetje therapie zo. Minder druk. Ja, maar stofzuigen vind ik toch geen therapie. Maar dat is echt omdat het moet. Ja. Okay. We gaan zo meteen even samen terug in de kast. Wat dat ook mogen betekenen. Okay. En straks helemaal out loud. Ziet je het zitten? Ja, ik ben benieuwd wat je me allemaal gaat vragen. Ja. En we gaan straks ook judgen. Gaat dat lukken? Oké, ja, zeker. Ja, voor de gelegenheid. Of is dat iets dat je zo wel eens... Doet je dat zo als je tv kijkt of zo? Zo mijn mening geven? Ja, wij kunnen soms wel in de zetel zitten tussen van, nou, luister het nu toch, maar wat zegt hij nu? Of zo. Ja, ik heb wel een mening, ja. Oké, kijk goed, dat komt dan straks al van pas. Ja. Vertel eens, neem ons eens mee naar uw jeugd. Hoe bent jij opgegroeid? Mijn jeugd. Ik ben opgegroeid in een mooi Limburgs plattelandsdorpje, Kozen, letterlijk tussen de fruitbomen. Mijn vader was zelfstandig, die had een verzekeringskantoor aan huis. En mijn mama heeft daar dan ook geholpen en was voor de rest eigenlijk thuis, huisvrouw. Wij woonden op een paar 100 meter van de school. Dus wij gingen te voet naar school. Wij kwamen 's middags thuis eten in de lagere school. 3:30 was terug gedaan. Dus wel zo'n heel gezellig, close dorp. En mijn wereld was niet super groot, want in het weekend dan gingen wij eens naar Sint-Truiden. Dat was dan de naastliggende stad. Mijn grootouders woonden dan het dorp verder. Daar waren wij heel veel. En mijn vader was heel erg geëngageerd bij de voetbal. Dus we zaten met heel het gezin in het weekend heel vaak zo op de voetbal. Dat was bij ons, dat leefde echt zo. Ja, er was altijd iets te doen. Dus ik heb wel een hele warme, gezellige, echt wel jeugd op het platteland gehad. We hadden een hele grote tuin thuis. Die ging over in de fruitgaarden. Als we de tuin uitwandelden, dan zaten wij tussen de plantages. En wij konden zo via de plantages achterom naar de tuin van vriendjes of naar anderen. Dus het was echt zo wel dat leven. Ja. Ja, dus je bent wel echt opgegroeid bij u thuis. Als in, je bent heel veel thuis geweest, ook 's middags zelfs. Ja. Vrienden heel dichtbij. Ja. Dat was niet dat jij heel vaak werd opgevangen of heel vaak ergens ging logeren of zo. Bij mijn oma en opa, die dan het dorp verder woonden, daar gingen we vrij vaak naartoe, omdat mijn ouders dan in het weekend ook veel op de voetbal en daar waren bals en die organiseerden van alles. En dus we gingen wel regelmatig op zaterdagavond bij oma en opa slapen, maar dat deden we super graag. Dat was zo echt heerlijk. En dan
zondag voormiddag bij oma en opa. En oma maakte dan zondagmiddag kippenboutjes. Dat waren zo tradities. Zo. Dat zit helemaal in mijn geheugen, hoe het daar was toen. Zodat als je daar ruikt nu, dat je nog terug daar aan tafel zit. Echt waar. Zo de chocomelk die oma zondagochtend maakte. Ja, het waren wel zo tradities, dingen die we heel veel deden. Maar die 2 dorpen, Kozen en Kortebos, dat is het dorpje langs Kozen eigenlijk. Daar heb ik mijn hele jeugd eigenlijk wel echt doorgebracht. Ja. Ja, en school ook dichtbij dan? Ja, dus de lagere school, dat was letterlijk 200 meter van thuis. En dan de middelbare school ben ik naar Herk de Stad gegaan. Dat was dan 2 dorpen verder, waar ik nu ook woon in Herk de Stad. Misschien dat ik daarom ook wel daar ben gaan wonen, omdat die omgeving en die gemeente voor mij dan ook heel vertrouwd voelde. Maar dat was dan met de schoolbus of met de fiets, niet zo heel ver. En Herk de Stad was ook niet echt... Dat is niet echt een grote stad. Dat was, ofwel ging je naar Sint-Truiden of naar Hasselt, naar het middelbaar. Maar je had dan ook Herk de Stad. En dat was dan zo een kleinere, intiemere schoolgemeenschap. En zo wat cozier. Daar had je zo... Ja, ook niet echt die stadsmentaliteit. Dat was ook vrij plattelands nog, zal ik zeggen. Dus ja, een hele rustige Limburgse omgeving. Echt wel zo, ja. Ja, echt zo. Eigenlijk een beetje het clichébeeld dat mensen hebben van de velden in Limburg. Ja, zo. Echt wel. Zo ben ik wel echt opgegroeid. Ik ben totaal niet in de stad opgegroeid, of totaal niet. Wij gingen vroeger 1 keer per jaar eens naar Brussel. Dat was dan een uitstap. Of 1 keer per jaar eens naar Antwerpen, zo met mijn ouders, of met een trein. Dat was dan zo echt... Dat was een daguitstap, echt, hè, vroeger. Als ik kind was, of als ik tiener was zelfs al. Dat is pas echt toen ik ging studeren, toen ik 17, 18 was, dat ik zelf meer die steden ging opzoeken. Toen ook architectuur en interieur in mijn leven kwam en zo. Maar zo in mijn jeugd echt, nee, was dat echt heel landelijk. Ja, ik heb daar pas ook nog aan gedacht dat ik zo in mijn hoofd werd alles heel groot gemaakt vroeger. Ja. En misschien heeft dat te maken met de omgeving waar dat je bent opgegroeid, of dat is omdat je jong bent, dat weet ik niet zo goed. Gelijk, wij gingen dan op vakantie en dat gebeurde dan iets en dat werd daarna nog 150 keer verteld, alsof dat ik weet niet wat gebeurd was. Uitstappen waren of zo. Ik weet dan nog dat ik ooit eens met mijn ouders naar Brussel en dat we iets gingen drinken op de grote markt in Brussel. En de cola kostte daar toen 80 frank. En bij ons in de kantine op de voetbal kostte een cola 25 frank. En dat is zo'n verhaal. In Brussel kostte een cola 4 keer zoveel als bij ons in Torp. En dat zijn zo van die verhalen die je nu nog weet. En vandaag dan denk je, maar ja, iedereen gaat toch eens naar Brussel, iedereen gaat toch eens naar... Dat is toch niet een wereldverplaatsing van Limburg naar Brussel? Maar zo in uw kinderjaren lijkt dat wel allemaal zo... Maar is dat dan omdat je... Ik denk dat dat is omdat je kind bent. Zou dat niet? Want ik heb ook zo verhalen van, we gingen dan ook op vakantie en dan waren we aan het wandelen en er stond een kerk en daar stond dan een klein huisje bij die kerk. En dan mijn bompa die zei dan van, ga eens kijken wat daar is. En dan bleek dat zo'n oud toilet te zijn, met zo'n plank met een gat in, waar ze vroeger op gingen. En dat was de gebeurtenis van het jaar. En dat hebben wij nog 80 keer gehoord, dat verhaal. Terwijl ik denk zo, je hebt een toilet gezien. Ja, de wereld was vroeger gewoon veel kleiner. Ik ben opgegroeid in de jaren 80 en jaren 80, jaren 90 was dan echt wel mijn jeugd. Ja, vandaag is de wereld ook veel... Alles is veel korter bij. We zien ook alles meer. Ik denk dat dat verschil van de generatie van vandaag en toen ik dan jong was, dat nog wel echt de verschil was. Ja. Er was geen sociale media, er was 1 tv-zender, 2 tv-zenders. VTM is pas begonnen toen ik 9 jaar was, hè. Dus snap je? Dat was vroeger... Ja, dat was toch wel... Want hoe oud zijt je nu eigenlijk? Ik ben 43. Ik word eind dit jaar 44. Ik ben van 1981. Oké. Dan zijn we daar ook weer uit. Ja. Maar zo gezegd van, op een bepaald moment ben je gaan studeren en dan ben je wel in contact meer gekomen met de steden en ben je dat wel gaan opzoeken. Welke steden waren dat dan? Antwerpen vooral en Brussel ook wel, Maastricht ook wel, want dat is dan bij ons in Limburg wel een kort bijgelegen. Maar ja, ik heb dan toch gestudeerd in Diepenbeek, bij Hasselt, dus nog niet zo heel ver van huis, maar ik ben dan wel op kot geweest, 1 jaar in Diepenbeek. Toen heb ik een auto gekregen en ben ik eigenlijk op en af gegaan, maar dan ben ik ook nog een jaar gaan studeren in Mechelen en toen heb ik een jaar op kot gezeten in Leuven. Dat was zo, ik wou zo toch even zo dat jaar zo weg uit Limburg hebben, zo wel eens op kot in Leuven, dat even toch meemaken. Zo. Dus dat was ook een heel tof jaar. Maar dan ben ik toch wel terug ook in Hasselt beland op mijn eerste job. Dus
ben altijd wel veel in Limburg gebleven, moet ik zeggen. Ja. Maar zoals je naar de stad ging, dan was dat wel ineens van, wow, wat is dit allemaal? Ja, tuurlijk. Want ook als je die studies architectuur gaat doen, dat is zo wel een wereld die voor je open gaat. En opeens, zijt je nieuwsgierig naar musea, naar al die gebouwen in Brussel en Antwerpen, waar je dan toch toffe musea hebt. Ook in Nederland en zo, naar Eindhoven, weet ik veel waar. Dus dan opeens begint je dat soort dingen ook wel te doen in het weekend. Hè. Ja, dan was ik 17, 18 jaar, als die wereld zo voor je open gaat. En dan zit je wel nieuwsgierig naar dingen te gaan wat er allemaal. Voilà, en dan begint je ook op stap te gaan met je vrienden naar Antwerpen, naar andere steden. Ja, opeens gaat de wereld dan wel voor je open. Ja. Het is ook op die leeftijd dat ik uit de kast ben gekomen. Nee, ik was 19, denk ik. Mm-hmm. Dus ja, dat is echt wel die studentenjaren. Toen is voor mij wel de wereld helemaal open gegaan. Ja. En je zegt van, je was 19. Nu zouden veel mensen zeggen van, dat is relatief laat of zo. Ja. Maar ja, je gaat wel ergens dat al vroeger geweten hebben? Of is dat echt ook pas op dat moment gekomen dat je dacht van, ja, mijn leeftijdsgenoten die hebben interesse in meisjes en die spreken over andere dingen en ik kan me daar zo precies niet in vinden? Of wanneer is dat zo gekomen? Eigenlijk, als je daar achteraf bij stilstaat, mijn ouders wisten dat al van kinds af aan. Want ik had eigenlijk vooral vriendinnetjes in de lagere school. En ik was dan ook de enige jongen die bijvoorbeeld 2 verjaardagsfeestjes mocht doen. Ik mocht dan op woensdagnamiddag kwamen de meisjes allemaal. En dan deed ik meisjesachtige dingen. Dan was dat winkeltjes spelen en dat soort dingen. En dan op zaterdag dan kwamen de jongens. Dan kreeg ik kreeg 2 verjaardagsfeestjes. Dan mocht je, en dan met auto's. En dan in de tuinen met de go-karts en zo. En met de BMX. En ik deed dat allemaal graag. Al die dingen. Maar oké, voor mijn ouders zal dat toen al wel van, hoe komt dat nu dat hij zoveel vriendinnetjes heeft? Dat was zo wel iets wat heel opmerkelijk was. En in de middelbare school, ik denk dat ik zo 13, 14 was, 15 misschien. Maar dan was dat meer zo opkijken naar mannen of opkijken naar de stoere gasten. Of die zijn cool en kijken, die zien er leuk uit. En die hebben een scooter en die hebben coole kleren en zo. Dat was dat meer opkijken naar, zo in mijn hoofd. En eer ik dan echt helemaal te goed wist hoe de vork in de steel zat, was ik effectief wel 17, 18 jaar. Want ik heb nog vriendinnetjes gehad als ik 15, 16 was. Maar dat was dan zo een vriendinnetje van een maand of van 3 weken. En maar daar gebeurde verder ook niet dan veel kussen, of zo. Ja. Ging dat. Ik kan me nog heel goed herinneren dat een meisje wat bij mij in de klas zat, ik had dan een vriendinnetje, Evelien, en een vriendin van haar, die kwam op een bepaald moment naar mij toe, op maandag op school. Christine heet ze, ik weet het nog heel goed. Zeg Bart, die relatie bij u en Evelien, gaat die platonisch blijven? Of hoe zit dat nu precies? En ik zo, toen moest ik nog opzoeken wat dat woord was eigenlijk. Ik was 16. Ik dacht, maar wat bedoelt hij nu? En dat? En zo, ja, en ja, buiten dan zo wat van die, zo kussen en zo wat. Dan zat een avond op een vijf waar je dan met een meisje ergens wat zit te kussen en te tongen en het plezier maakt. Verder is dat dan bij mij nooit gegaan. En dan opeens was het middelbaar uit. En dat moet je nog weten, wij zaten dus achteraf gebleken met 4 homo's in de klas. In het middelbaar. Mm-hmm. Dat gebeurt niet snel, denk ik. Hè? Nee. En een paar zijn dan... wij zijn dan met 3 echt uit de kast gekomen naar elkaar. Eigenlijk de zomervakantie na het 6e middelbaar. Toen dat pas openlijk tegen elkaar verteld. En een 4e kameraad is dan x aantal jaar later ook nog uit de kast gekomen. Hoe ging dat dan? Dat ging daarover? Of had iemand gezegd van, ik moet iets vertellen? En... Een van die jongens, die was denk ik in het middelbaar al iets meer uit de kast. En toen zijn wij, volgens mij was dat in de Knepolis in Hasselt, we waren in de zomer naar de film geweest en we zaten daar op het terras en gewoon tegen elkaar beginnen te praten. En omdat we op stap wilden gaan naar Antwerpen, want we begonnen zo, daar zijn vuigen en daar zijn discotheken en zo. Want in Limburg had je zo echt niks, buiten zo een donker café, zo, weet je, waar je zo moest aanbellen. Vroeger zo die echte vintage gay cafés uit de jaren stilletjes. En toen dat tegen elkaar vertelde, en toen was dat wel zo van, hoe komt dat nu dat we dat nu pas... Ja. Maar had het nog niet tegen iemand anders gezegd op dat moment? Nee, op dat moment nog totaal niet. En dus toen was ik 17 en... ik moest nog 18 worden. Ik was 17 toen. En toen, door met die vrienden eigenlijk dan het aan elkaar te vertellen. Oké, toen was dat wel zo een awakening.
amai, oké, en jij zit ook zo toch, en het is dan toch zo. En zo die twijfel die dan al de laatste 2 jaar in het middelbaar had dat wel hing. vaker misschien zo wat gevoeld bij elkaar of zo. Ja, dat wel, maar nooit eigenlijk echt zo duidelijk uitgesproken. En toen zijn we echt wel beginnen op stap te gaan. Maar je moet dan ook weten, dat is nog het pre-GSM en zo tijdperk-apps. En zo, dat was er allemaal niet. Hè? Dus je leerde echt gewoon mensen kennen op een vuif. En dat was het. Hè? En toen, dat was het begin van internet, 98, 99. En dan had je zo wat van die onnozel profielsites waar je echt zo een foto had en wat is mijn lievelingseten en mijn lievelingskleur en waar ga ik graag op reis. En daar kon je dan een mailtje op sturen op iemand als je dan zo'n profiel zag. En dat was het. Dan was een mailtje wat in je mailbox kwam en dat kon je antwoorden. En als je dan klikte met die persoon, dan ging je op MSN Messenger of chatten. Dat was dan zo met nog zo'n internetlijn die zo en een telefoon werkte dan en meer, weet je. Dat je zo moest inloggen. Echt dat tijdwerk, dit klinkt heel oud. Ja, en zo eigenlijk voor de eerste keer andere gays leren kennen. Ja, was ik 17. Ja, maar dat was wel zo... Dus dan was er wel even nog een moment van dat je het voor jezelf wel echt zo wist van kijk, het is zo, ik twijfel er niet meer aan of zo. Ja, ik denk dat ik zo in het laatste middelbaar zo wel wat een crush begon te krijgen op zo'n paar jongens. Dat ik wel zoiets had van, oké, ja, dit is toch meer dan opkijken naar... En anderen hebben dat niet. En anderen hebben dat niet. En de jongens hier hebben allemaal vriendinnetjes. En hoe komt het dat ik dan eigenlijk ook veel meer vriendinnen heb dan dat ik vrienden heb? En dan die andere jongens die dan wel mijn vrienden waren, ja, zijn dat dan ook allemaal homo's of niet? Maar dan een van die had dan opeens een vriendin in het 6e middelbaar en begonnen zo wat de stoeren uit te hangen. Ja, niet tja, die dan zal dan toch niet voor de jongens zijn. En zo. Je merkt zo dat zoekend proces heel erg. En je wist dan ook van, oh ja, daar in die klas, in de wiskunde, wetenschappenklas, daar zit ook nog een jong, zou dat ook geen homo zijn? En zo een jaar lager. Dus je begon dan wel zo wat een radar te hebben van, oh ja, hier zijn er denk ik ook nog anderen hier in het college. Maar dat speelde zich wel allemaal af in uw hoofd. Dus dat was niet dat je daarover sprak toen. Nee, dat speelde echt af in mijn hoofd. Want toen in die tijd... de verwijten werden toch nog wel eens naar je hoofd gegooid. Van, oh, Jeannette op de speelplaats of dit of dat. En dan denk je echt van, je voelt je daar slecht door. Dus ergens, je wou je eigen beschermen. Dus je bleef nog zo wat in je eigen cocon als tiener. Van, ik wil hier niet te veel naar buiten toe, al te extreem zijn. Of ik kon mij nog niet echt helemaal uiten. Ik was daarom, denk ik, ook wel een vrij timide, rustige tiener, die wel wat op zichzelf ook was en niet te veel de aandacht ging opzoeken, omdat je in je hoofd wel met dat proces bezig was. Maar oké, ik had vriendinnen, ik had vrienden, muziek is dan zo, zo'n uitlaatklep. Ik begon zo die creativiteit in mij te vinden, wat dan ook een uitlaatklep is als tiener, als je dat begint te ontdekken, van, dat je daar je ding in gevonden hebt. Maar dat is wel een heel proces dat ik veel echt in mezelf, zo als ik 16, 17 was, echt wel in mezelf gevoerd heb. En, heb je het er op een of andere manier wel moeilijk mee gehad? Dat je dacht van, ja, ik ben niet zoals de rest. Of er is iets met mij dat ik toch ga moeten vertellen of zo? Of? Ja, echt moeilijk met het feit dat eens ik besefte van dat ik homo was, daar op zich heb ik het nooit moeilijk mee gehad. Ik heb het meer moeilijk gehad met het feit dat je toch regelmatig dan op school, op de speelplaats of in de bus door andere jongens uitgescholden werd of dat je precies niet aanvaard werd. Je merkte wel van, ik val hier wel een beetje uit de boot, ik ben wat anders, ik gedraag mij wat anders. Dat dan wel door of zo? Dat begon je dan wel door te hebben op een bepaald moment. En daar werd je wel zo wat gefrustreerd over. Van, ja, maar waarom zeggen die dat nu? Of ik doe toch niemand kwaad? Ik ben toch een hele lieve, gewone jong. Ik doe toch niemand niks? En dan had je zo de stoere, de grote monden. In ieder jaar zaten wel zo wat bullebakken. Of in iedere klas had je wel zo'n paar van die franke jong gasten die het dan nodig vonden om u toch een keer na te roepen of hetzelfde wat. En dat zijn ook wel dingen er zijn echt nog situaties die visueel in mijn geheugen zitten. Toen, die dag in die bus met die persoon, toen op de speelplaats bij die persoon. Dat zijn wel zo ergens klein littekentjes wat in u zit. Ik draag dat niet met mij mee in de zin van... Maar dat heeft u wel geraakt. Maar dat is wel iets wat mij toen geraakt heeft in die periode. En wat ik wel nog altijd weet. Maar ik heb dat wel kunnen loslaten. Want van het moment dat je dan toch uit die kast komt en je vrienden ontdekt en het leven zich opent, dat je kunt zijn wie je wilt,
dan vergeet je dat ook wel. Of raakt u dan niet meer wat er gebeurt is. Dat je dan omringt ook met mensen waarbij dat gewoon heel... Voilà, en dat je niet meer alleen bent. Je bent niet meer alleen. Je komt eindelijk op het punt van, oh yes, ik ben niet alleen. Ik heb metgezellen en er zijn heel veel mensen die heel blij voor mij zijn en die me helemaal niet anders bekijken, nu dat ze dat weten, dan daarvoor. Want dat was ook ergens een angst, denk ik, als tiener. Je wilt je ouders niet teleurstellen. Je wilt niet, als je dat zegt tegen andere mensen, dat die opeens u anders gaan bekijken of dat die raar gaan reageren. Snap je? En dat is misschien zoiets wat in mijn hoofd speelde als ik 16, 17 jaar was. En achteraf blijkt dat allemaal ongegrond te zijn, want ik heb echt 0,0 slechte ervaringen eens ik uit de kast ben gekomen. Dus... Maar ja, als tiener is... Je wilt sowieso niet anders zijn. Het enige wat je wilt als tiener is niet opvallen. Voilà, ja. En daar komt dat dan nog eens bij of zo. Ja, en dat is wel iets... als je daar achteraf aan terugdenkt, dan denk je wel van, ik heb je zoveel zorgen gemaakt voor niks. Je had gerust al op je 15 of je 16 tegen je ouders dat kunnen vertellen. Die hadden u met heel veel liefde omarmd en uw vrienden en uw vriendinnen, die hadden daar helemaal geen moeite mee gehad. Maar ik spreek daar nu letterlijk over bijna 30 jaar geleden, eind jaren 90. Dus de tijdsgeest was nog wel een beetje anders dan vandaag. Want ja, voordat je dan die vrienden sprak daarover en ontdekte dat er nog waren... was dat iets dat je kende van tv? Zag jij heel homo's of vrouwen samen? Of, was dat Weet je wat toen wel een role model voor ons was? Toen Fabiola. Dat was met Zora en Fabio, de danser. Ja. En Fabio was ook gay. Hè? Of dat toen echt op tv duidelijk was. Dat werd niet uitgesproken. Dat werd niet echt uitgesproken, maar je zag, dat was een creatieve, die was fel, die hadden zo van die coole outfits. Iedere act hadden die zo een nieuwe dance act en hadden die zo een grafisch, een kei chique albumcover. En dat waren voor ons als gay jongens toen in de 90s, was dat wel zo, dat waren zo wel iconen hier in Vlaanderen. Daar keek je naar op en kijk die durven en kijk hoe die zich kleden en hoe dat die doen. Die zijn zichzelf. En dus je had zowel een paar bekende mensen, maar dat waren er niet echt veel, die echt zo wel een beetje een role model waren. Dat was echt niet gelijk vandaag, absoluut niet. Nee. Ja. Maar dus je had wel nooit zoiets van, dat is voor mij, dat is geen optie of zo. Nee. Dat kan wel gewoon. Ja. Dat kan wel, ja. Maar ook wel echt pas toen ik een beetje uit die bubbel van het kleinschalige dorps Limburg een beetje kwam. Ik denk ook eens ik in die opleiding kwam, architectuur, dan kom je opeens in een andere wereld terecht. Hè. Dat is een creatieve wereld. Die docenten daar, die school, al die mensen die daar zijn, ja, dat is ook wel een beetje mijn geluk, vind ik, in zo'n wereld terechtkomen als je 17 jaar bent. Dat is een zeer open-minded wereld. Dat iedereen die daar is, dat zijn creatieve mensen, kunstzinnige mensen, creatieve mensen, die een heel open blik hebben op de wereld en de maatschappij. Dus als 17-jarige homo zijnde, voelt je daar wel opeens helemaal op je plaats. En merk je opeens van, oh wauw, dit zijn allemaal mensen die hier geen probleem mee hebben. Je voelt je zo, en ik denk dat heel veel jongeren die in een creatieve richting gaan studeren, dat ook wel begrijpen wat ik nu zeg. Zo, ja. Dat heeft u wel geholpen, want je kan me voorstellen dat je dan wel veranderd bent of zo. Dat je daar bent opengebloeid. Ja, opengebloeid. Ik durfde opeens mij misschien wat expressiever kleden. Ik had toen opeens langer blond haar. Zo, ja, en je vindt zo'n beetje de Backstreet Boys. Ja, de Backstreet Boys look volledig. En dat was toen ook de tijd van de plateauzolen, de buffalo's, de brede olifantenpijpenbroeken. Allemaal gedragen? Allemaal gedragen. Je moest mij zien, jong. Ik ging mee met de hype. En ja, dat heeft zeker geholpen in mijn ontwikkeling als persoon toen. Ja. Maar er is wel nog even tijd over gegaan dan, hè, als je het voor jezelf en tegen wat vrienden had gezegd, voordat je eigenlijk echt thuis het gezegd hebt en tegen andere vrienden. Dat heeft dan toch nog 1,5 jaar of zo geduurd, eer ik dan met mijn ouders echt uit de kast gekomen ben. En eigenlijk heel grappig. Toen in een tijd, dan waren er zo fuiven in Stokrooi, is dat bij Hasselt, in zo'n parochiezaal. Dat was dan zo een gay fuif 1 keer om de 2 maanden of weet ik veel. Ja, daar gingen we naartoe. Hè. En dan smoes je tegen onze ouders. Ja, daar is een themafuif. En we willen daar naartoe gaan met een paar kameraden. En mijn mama bracht ons dan. En de papa van een kameraad van mij kwam ons dan halen om 3 uur 's nachts.
En zelfs die tijd niet denkende dat die ouders dat zouden doorhebben. Ja, maar het was themaavond, het was carnavalthema, het was dit, want daar liepen dan drag queens rond, of daar liepen dan extremer geklede mensen rond. En dan denk je achteraf, maar die ouders zijn toch niet naïef? Die staan daar te wachten in de auto en die zien al dat publiek dat daar rondloopt. En tuurlijk hebben nu ouders die dan 40 of 45 jaar of 50 jaar zijn wel door. Dat is hier geen gewoon 5. Maar wat straf dat daar was? Allee, ja, dat was toen in Limburg. Ja, dat was toen in Limburg. Echt, dat was niet zo ver van mijn thuis. En dat waren dan zo de eerste 5 waar we naartoe gingen. Maar dan op een bepaald moment, als we studeren, als we op het hoger zaten, dan gingen we op stap in Antwerpen, in Zaal Jacob. Dat waren zo beruchte 5. Ik weet niet of jij dat nog kent. Dat is echt eigenlijk van voor uw tijd. Dat waren de 5 in Zaal Jacob. Echt kort. Weet je waar dat is, Zaal Jacob? Nee. Echt in het centrum, kort aan de Boerentoren. Daar ergens een zijstraat in. Dat was zo'n 5-zaal. En daar waren dan 5. En in de Lido in Leuven had je ook 5. Dat was altijd op vrijdagavond. Zaal Jacob, dat was op zaterdagavond. En als je dan die een agenda had van al die 5, dan kon je wel naar hele wat gay 5 gaan. En dat waren echt gewoon 5 waar jongere studenten van onze leeftijd naartoe gingen. En, maar dan gingen wij naar Antwerpen, dan lieten wij ons afzetten aan het station in Dies om de trein te pakken, s'avonds om 7:30. Daar op stap gaan, zondagochtend de eerste trein terug naar huis. En om 7:30 kwamen wij dan aan het station in Dies. En dan een hele zondag in uw bed steken. En dat was zo, ja, als student. Ja. Maar nooit daarbij stilstaan dat die ouders vragen zouden stellen van, maar waar gaan die nu op stap? Wat gaan die nu doen? Zo. Hoe naïef kun je eigenlijk zijn, achteraf gezien? Ja. Maar wij verzonnen wel altijd smoesjes om daar kunnen naartoe te gaan. En onze ouders maakten daar geen probleem van. En die brachten ons, die kwamen ons halen. En geamuseerd. Die hadden misschien wel zoiets van, oké, amuseert zich. Het is dat, ze zijn content, ze zijn bezig, laat ze maar ontdekken. Zo, dat denk ik. Tot ik dan uiteindelijk op mijn 19e toch uit de kast ben gekomen. En dat was dan eigenlijk omdat ik verliefd was op een jongen. En die liefde werd niet beantwoord. Dat was mijn eerste echte crush, zal ik zeggen. Ja, want dat was de reden waarom dat je echt zoiets had van, ja, ze zien dat ik afzie, dus ik moet wel iets zeggen. Mijn mama zag eigenlijk van, er scheelt iets. Je zei de laatste tijd, er scheelt iets met u. Wat scheelt er dan toch? En dat was op een vrijdag. Ik kwam terug van school en de tranen stonden in mijn ogen. Want ik weet nog dat ik met die jongen toen gebeld had die namiddag. En die had dan toch gezegd van, nee, het gaat niks worden. En ik kwam thuis en ik was verdrietig. En mijn mama gewoon dadelijk meteen, Bart, allez, kom, zet u, wat scheelt er nu toch met u? Zeg het nu maar. En echt zo van, zeg het nu maar. Ze legde mij bijna de woorden in de mond van, kom aan, zeg het, ik weet het al wel. Zo, dat weet je. En daar in tranen uitgebarst en verteld. Maar jongen toch. En ik weet dat toch al langer. En dat is toch geen probleem. En mijn broer kwam toen een uur later binnen. Raf, broer heeft net verteld. Oh ja, oké, geen probleem, op. En die ging door. Alsof er niks aan de hand was. Zo dat. En ik vertrok toen op studiereis de dag erna naar Basel. Hadden we een studiereis met school. En mijn mama die zei, maar deze week, ik ga uw tantes bellen en ik ga met uw papa praten en ik zal het wel allemaal voor u doen. En ja, de week daarna kwam ik terug van de studiereis en heel de familie was ingelicht. En mijn ma die was zo fier als een gieter, dat ze het eindelijk over had kunnen gaan vertellen. Dat in die open was. En die was zo blij en fier op mij van, ik kan nu eindelijk zijn wie hem is. En ook met een pa, geen probleem. En ja, dat was opeens, 1, 2, 3, allemaal... Omdat die wel zo, dat viel zo allemaal wel op zijn plek of zo. Dat viel op zijn plek en die waren eindelijk blij dat ik het durfde uitspreken en dat ik eindelijk gewoon kon mezelf zijn, dat ik niet meer moest smoesjes verzinnen en weet ik veel, mij naar Fuiven laten brengen met iedere keer een verhaal van het was een carnavalfuif. Daarom lopen die mensen daar zo gek gekleed rond en zo. Nee, dat zijn gewoon drag queens die daar rondliepen. Zo, dat is ook vermoeiend natuurlijk. Ook. Ja, maar op zich heb ik daar nooit... Ik moet wel zeggen dat ik daar nooit echt veel moeite mee heb gehad om zo'n beetje... Want ik leefde zo wat in mijn eigen creatieve bubbel. En ik had een zolderkamer van boven bij mijn thuis, een grote kamer. Ik mocht daar mijn ding doen. Ik had daar mijn muziek, mijn tekentafel. Dat was zo mijn creatief nest. Ieder jaar schilderde ik die kamer. Ik mocht van mijn ma al een paar jaar het interieur in het huis doen. Dus ik was thuis creatief bezig en die liet mij maar bezig zijn. En ja, ik had mijn vriendinnen en mijn vrienden en alles was goed, weet je. Ja. Dus ja, maar dat was dan wel zoiets van... eindelijk zo... Mijn ma had zo precies toen ook wel de aanleiding een beetje op dat moment om het uit mij te slepen. Want het was zij die echt het initiatief nam om het uit mij te trekken. Want ik had dat wel een beetje nodig misschien. Ik had dat wel nodig om zo wat uit die kast getrokken te worden bijna eigenlijk. Want is dat iets dat je fijn vond? Dat zij zoiets had van, ik wist dat al. Dat je zoiets had van, oef, it's fine. Of had je wel zoiets van, ja nee, ik had eigenlijk liever gehad dat niemand het door had of zo.
Nee, ik voelde mij toen echt onnozel. Ik had toen echt zoiets van, maar allee, die weten dat al. Allee, waar zit ik mee? Ik was zo een beetje op tegen mijn eigen zo van... Maar allee, hoe komt dat nu dat je daar zoveel jaren niks over gezegd hebt tegen je ouders? En die wisten dat al van als je kind was. Waar maak ik me druk om? Waar maak ik mij druk om? Echt dat. Waar maak ik mij druk om? Want mijn familie, mijn vrienden, mijn omgeving heeft hier totaal geen probleem mee. Ja. Maar misschien ook wel omdat bijvoorbeeld een van mijn vrienden toen... Die had wel een negatieve ervaring bij zijn thuis gehad. Daar vlogen de kastrollen letterlijk door de living uit. Hè, van kwaadheid en van dat kan niet en dit en dat. Dus ik had ook wel voorbeelden in mijn directe omgeving waar het niet zo positief... Dat ook kan. Dat dat ook bestaat. Dus misschien dat ik daardoor nog altijd heel voorzichtig was. Maar ja, ik mag wel echt van geluk praten. Allee, mijn ouders hebben het gedaan gelijk iedereen het zou moeten doen eigenlijk. Ja. En vond je het fijn dat uw mama dan... de tamtam ging laten werken? Super gemakkelijk. Ik dacht, doe maar. Had ik zoiets, dan moet ik die moeilijke gesprekken niet aangaan. Of dan, en ik weet nog dan, want mijn ouders waren toen gescheiden al, dat ik toen, de eerste keer als ik dan mijn vader terugzag, gingen we iets eten met mijn broer en zijn toenmalige vriendin. Ik weet nog, ik ben een Italiaan in Genk. Ik zie het nog letterlijk voor mij, waar we zaten in een restaurant daar, want ik heb een heel fotografisch geheugen. Dus ik prent echt visueel een situatie echt heel veel in mijn hoofd. En ik weet dat gesprek nog, en die vriendin toen van mijn pa, ook, dat was ook een hele lieve vrouw toen. Ja, Bart, en mama is komen vertellen, en dat is nog allemaal geen probleem, en dit en dat. Dus zo, ja, die stelde mij ook dadelijk gerust. Dus ja, wel. Dus iedereen heeft daar wel zo, ja, in de familie daarna dan wel zo'n keer nog iets over gezegd, maar mij maar geen big deal of zo. Ja. Echt gewoon gerustgesteld, maar jong, het is toch allemaal goed, het is oké. En we gaan verder, dus nul probleem. Zo, ja, dat. Het is eigenlijk wel een droom. Dat is wel, op dat vlak heb ik wel... Ik hoop dat alle jongeren dat op die manier mogen ervaren, gelijk ik dat ervaren heb. Ja. Nou, wat zou je zo als tip kunnen geven aan ouders bij wie het kind iets te vertellen heeft? Ik denk misschien ook wel dat een beetje... dat sommige jongeren het misschien nodig hebben dat de mama of de papa zelf ook het initiatief neemt. Dat ze het bijna op een bladje voorschotelen aan hun tienerkinderen. Van, je moet ze ook geen jaren laten zoeken. Je mag ook wel op een bepaald moment als ouder plateau presenteren en bijna zeggen van jongen of meisje, als er iets is of je zit ergens weet, je mocht het tegen mij komen vertellen. We gaan u even graag zien. Je kunt denk ik als ouder soms wel preventief het gesprek al op een bepaalde leeftijd voeren. Als je ziet dat je kind aan het zoeken is, of als je ziet van, ze doen al dingen, ze zitten misschien al, ze hebben al in die vrienden, of ze gaan misschien op stap, of ze zijn al wat aan het ontdekken en aan het doen. Je mag, denk ik, als ouder, misschien soms al wel eens, gelijk ik zeg, het presentatieblaadje geven. En dat kan misschien soms sommige jongeren helpen om het sneller gewoon effectief te gaan vertellen. Daar is niks mis mee. Ja, en als het niet zo is, is het ook zo. En als ze dan niet die opportuniteit nemen, is het ook goed. Laat ze dan maar verder zoeken. Maar er is echt niks mis mee om als ouder al op een bepaalde leeftijd even een soort bevestiging aan je kind te geven van... En je hoeft daarom niet te zeggen, zeg als je gay bent, dat is geen probleem. Hè? Zo hoef je dat niet te zeggen. Maar gewoon van... lieve zoon, lieve dochter. Je kunt bij mij terecht. Je kunt bij mij terecht. En als er iets is, hoe gaat het met u? En heb je al een vriendje of een vriendinnetje? Of, je kunt het zelf allemaal aangeven van... maar zijt maar bezig en voelt je goed. En als er iets is, je weet, je mag bij mij komen babbelen. Geen probleem. Ik ben hier een sterke schouder voor u om u te helpen. En ik denk dat daar weinig ouders zijn die dat doen bij hun tienerkinderen. En dat is denk ik wel iets, dat mocht je denk ik gerust doen. Ik denk dat jongeren dat appreciëren en ze die ruimte laten, dat ze dat ook weten al van, dat gaat misschien sommige jongeren helpen om sneller uit die kast te kunnen komen. En is dat iets dat, wilt jij zo iemand zijn voor jongeren die daarmee bezig zijn op een of andere manier? Zo. Ik moet zeggen dat ik sinds ik op tv kom, af en toe toch wel eens een berichtje of een mailtje krijg van jongeren die zeggen van, we zien u graag bezig, we kijken wel naar u op. Of,
jij toont ons zo een leuke kant van, ik voel mij sterker in mijn vel, of mijn creativiteit die ik in mij heb, je bent een inspiratie voor mij. Of dat zelfs ouders van jongeren naar mij toe komen van, onze zoon, die kijkt naar u op tv en die vinden dat zo fijn om u bezig te zien en die voelen zich gesterkt. En daar ben ik dan soms wel door gecharmeerd, dat ik zoiets heb van, ook al ben ik daar niet bewust mee bezig van een soort rol te zijn, niet echt, denk ik. Maar voor sommige mensen zei je dat wel. En dat is wel tof dan, dat je dat kunt betekenen. Dat is wel een mooi compliment, hè? Dat is wel een mooi compliment, ja. Ja, en nu zit je al 20 jaar of zo uit de kast. Ja. Hoe ziet uw leven er nu uit? Ja, ik heb een heel boeiend, heel plezant, divers leven. Zeker sinds dat tv dan in mijn leven komt. Want ik ben 2018 al zijn de opnames van Blind Gekocht begonnen. Dus ik ben nu deze zomer effectief al 7 jaar aan het werken voor tv. Ja, dat is dan zo nog wel naast die creatieve interieur- en architectuurwereld zo'n tweede creatieve wereld, want dat is tv toch ook wel. En ook in een wereld waar de diversiteit van mensen die daarin werken heel groot is, heel divers is. Dus dat is ook wel heel fijn. Heel creatieve, open-minded, leuke mensen wel echt in die tv-wereld. En ik ben met zoveel dingen bezig, zoveel verschillende dingen. Ik heb mijn job ook weer wat omgevormd met allemaal andere soorten invullingen, mijn creativiteit. Ik heb een kleine groep vrienden. Ik heb geen hele grote groep vrienden, omdat ik ook wel iemand ben die, hoe moet je dat zeggen, die soms ook wel gewoon tijd nodig heeft voor zichzelf en ook wat rust moet kunnen inplannen. En uw job, en uw relatie, en uw ouders, uw familie, uw vrienden. Ik wil wel iedereen zo wat quality time geven, maar ik heb zo wel een close groep vrienden. Zodat dat nog kan eigenlijk. Ja, dat allemaal nog te bewaken is en dat ik zo wel een goede balans heb in alles. En ik ben eigenlijk wel heel blij met hoe mijn leven gaat op dit moment. Ja, je zou niet iets anders doen of zo, op dit moment. Nee, ik denk dat tv er al wel voor gezorgd heeft dat ik de afgelopen jaren heel wat nieuwe, andere dingen ben gaan doen, andere dingen op mijn pad gekomen zijn. Ik ben ook wel gewoon een ondernemer. Ik ben iemand die heel veel ideeën altijd heeft, die met heel veel dingen bezig is. En dat vind ik ook wel fijn. Ik heb 20 jaar echt in een architectenbureau gewerkt. 3 jaar bij iemand anders en 16, 17 jaar een eigen architectenbureau echt gehad. Dat heb ik eind vorig jaar verkocht. Om nu echt mijn creativiteit op verschillende vlakken om mezelf tijd te geven om te proeven van allemaal andere dingen. Ik doe nog wel altijd interieurprojecten, maar ja, voor mezelf dan nu echt niet met een groot team, iets kleinschaliger. Dus ja, dit jaar en de komende jaren zijn voor mij zo wel wat. Ik heb mijn eigen dat echt gegund om wat te freewheelen en van alles te proberen, van projecten. En ik vind dat wel heel fijn dat ik nu even die vrijheid heb om tv te kunnen combineren met marketingprojecten voor bedrijven, met podcasts doen, met alles wat eigenlijk met interieur en creativiteit te maken heeft, om dat ook op verschillende andere manieren allemaal te kunnen doen, inspiratie te geven aan mensen. Dus ja, ik ben wel al met heel veel verschillende dingen bezig op dit moment. Ja, en ik zei het al in het begin even, je zit al ongeveer 18 jaar samen met Dennis? 18 jaar en 5 maanden om precies te zijn. Ja. Dat weet je heel goed zo. Ja. 9 februari 2007. Ja. Is dat iets dat je viert ook? Ja, maar steeds minder wel. Dat is zo wel een datum die dan in de agenda staat. Meestal gaan we dan uit eten die een dag, of doen we zo wel iets gezellig. Maar soms dan is dat in het midden van de week en dan lukt dat juist niet of zo. Maar we zijn daar altijd zo wel wat nuchter in. Zo. Maar ja, meestal gaan we dan wel uit eten of op ergens iets. En hoe zou je die relatie beschrijven? Die relatie, dat is zo een beetje yin en yang. Want we zijn vrij verschillend van persoon. Dus het is wel een beetje opposites attract. Ik ben meer een hele zo, hoe moet je dat zeggen, een voorzichtige. Ik ben beredeneerd, ik denk veel na voor dingen. Ik maak heel bewust bepaalde beslissingen. Ik kijk ook wat ik had uit de boom. Ik ga niet echt extreme opzoeken. Ik ben geen waaghals. Ik hou van chill dingen doen. En Dennis is echt het tegenovergestelde. Dat is een impulsieve. Die is actiever. Die zou uit een vliegtuig springen. Dat doet hij dus ook. Zo bungee springen, uit de vliegtuig springen, van dat soort dingen. En dan denk ik laat mij maar op de terras zitten met een Aperol en ik zal wel kijken hoe je uit dat vliegtuig springt. Weet je zo. Dus wij zijn op dat vlak zo wel wat tegenovergestelde.
En dat gaat meestal heel goed. Soms botst dat ook, omdat je dan echt zo de uiterste van elkaar niet kunt begrijpen. Of dat je denkt van nee, dit is erover. Maar we vinden elkaar wel altijd terug. En als je 18 jaar samen bent, dan kent je elkaar wel heel goed. En dan zit je zo op elkaar ingespeeld. En ik denk dat de grootste uitdaging in die relatie misschien de afgelopen jaren soms communicatie geweest is, doordat mijn leven dan ook met die tv en zo heel veel veranderd is. Ja, als je gewoon bent van een 9-to-5 te hebben en zo een heel gestructureerd standaard leven, als ik het zo mag noemen, je komt thuis van het werk, dus zo gaat het. Eten, voilà. Zo. En opeens dan, 7 jaar geleden begin ik voor tv te werken, heb ik geen regelmaat meer, is een agenda, dat bestaat niet. Je zult het wel begrijpen wat ik bedoel. Ja. Opnames tot 10 uur 's avonds, dan in het weekend, dan daar, dan terug op de bureau werken. Dan terug. Ja. Dat is opeens voor mij een heel ander leven, maar ook voor mijn partner. Dus daar hebben we elkaar wel moeten in zoeken de afgelopen jaren. Om ook te babbelen met elkaar. Ja, maar hoe gaan we nu alles opeens regelen? Ook op een bepaald moment moet je bijna tijd voor elkaar inplannen als koppel. Je moet bijna zeggen, ja, maar we gaan nu in de agenda zetten. Die donderdagavond is een avond voor ons twee. Dan gaan wij iets doen. Samen naar het cinema. Of we gaan iets eten. Of we gaan wandelen met een onderstel. Zo. Dat zijn wel zo wat dingen die we hebben moeten... En dat heeft puur te maken met de verandering van mijn leven. Hij heeft ook alweer een nieuwe job de laatste paar jaar. Dus als je zo merkt dat je op dat vlak... dat er grote dingen veranderen in je eigen leven... dat heeft ook effect op je relatie. En daar moet je met elkaar dan weer een nieuwe routine in vinden. Dat vooral een beetje. Maar voor de rest, gaat dat nog altijd heel goed. Ja. Ja. Krijgen jullie nog vaak te maken met vooroordelen? Nee, eigenlijk niet. Nu, wij zijn ook wel een koppel wat nooit in het openbaar heel veel affectie heeft getoond naar elkaar. We zijn daar zo... Ik denk dat ik daar dan misschien zo wel wat voorzichtigheden vanuit mijn jeugd heb aan overgehouden. Omdat ik dan toch in mijn 20er jaren, mijn studentenjaren, dan toch ook in het openbaar af en toe een keer nageroepen werd of dat je je niet veilig voelde op een bepaalde plaats. Dat je zag van, hier zijn er wat mensen die duidelijk not amused zijn met homo's. Dat maakt mij soms wel wat voorzichtig op bepaalde plaatsen. Dennis die zal sneller mijn hand een keer vastpakken of toch een keer gek doen of zo. Terwijl ik dan zoiets heb, ik kom niet hier. Zo, weet je, houd je in. Zo, dat. Ja. En dan... mis ik dat? Misschien ook niet echt, omdat ik het nooit gekend heb en nooit echt geweten heb. Ik heb dan wel zo'n vriendin, dat is dan zo'n gezellige, waar ik dan wel altijd mee arm in arm zo rondlopen in de stad en elkaar vastpakken en zo. Dus je vindt dat wel fijn? Ingehaakt. Ja, ja. Ik vind dat dan wel fijn. Dan zie ik zo oudere koppels rondlopen, hand in hand, man en vrouw. Zo, dan denk ik, het is toch gezellig zo in de stad rondlopen. Maar ja, ergens heb ik zoiets van... chapeau aan gays die dat doen, sans gêne, en die het erbij nemen om dan af en toe toch vies bekeken te worden of nageroepen te worden. Maar mij zou dat misschien nog altijd wel te snel mijn dag verpesten. Of ik zou nog zoiets hebben van, dat vind ik nu niet tof. Dat blijft dan te veel hangen. Dat blijft dan te veel hangen, denk ik. Dus ik doe dat dan gewoon liever niet. En ik voel me daar ook oké mee. Mm-hmm. Maar dat is voor iedereen persoonlijk, denk ik. En... en sowieso zijn wij nu ook niet de grootste kleffies. Zo. En we zeggen dan zo, en die vriendinnen van mij, ook al is het kleffies, denk dan altijd, die zijn altijd zo vlemig met elkaar aan het doen en zo. Zo ben ik nu ook wel niet echt, en mijn vriend ook niet. We zijn van nature uit ook wel niet zo heel fel. Dus dat is en dan... En dan is dat helemaal, dus helemaal oké. Als je dat ziet, zo 2 vrouwen of 2 mannen of zo, dan vind je dat wel zo van, tof voor jullie. Ja, dan vind ik dat wel echt tof en ook zo fijn, dat het kan en ik moet wel zeggen, Limburg en Hasselt over het algemeen is wel een hele veilige omgeving, want als ik dan zeg van negatieve ervaringen, dan is dat eerder in Brussel geweest of in Antwerpen in de stad, waar de diversiteit en de grootheid van mensen natuurlijk nog veel meer is dan in zo'n plattelandsomgeving als Limburg, waar het dan zo allemaal nog wel wat rustiger is op dat vlak. Iedereen kent elkaar ook. Ja, dat gaat er zo precies nog wel iets gemoedelijker aan toe. Nu, er zullen ook wel mensen zijn die in Limburg of in Hasselt negatieve ervaringen gehad hebben. Dat zal zeker ook wel gebeuren. Maar mijn omgeving is dan op dat vlak denk ik ook nog wel vrij relaxed. Dus nee, eigenlijk hebben wij als koppel... Ik kan zelfs niet herinneren dat wij ooit als koppel met ons 2 ooit ergens iets hebben meegemaakt of iets negatiefs hebben ervaren. Nee. Zoveel te beter, hè? Ja, zoveel te beter, ja, gelukkig wel. Hè. Hoe zou jij het zeggen? Wordt de wereld toleranter? Of zijn er toch
dingen aan de gang dat je denkt van dit is misschien niet de juiste weg die we opgaan? Ik dacht dat de wereld toleranter aan het worden was, want je hoorde toch de afgelopen jaren regelmatig positieve berichten. Maar dan stonden er dit jaar een paar artikelen in de krant, onder andere bijvoorbeeld bij jongeren, dat zoveel jongeren niet willen dat ze een gay in hun klas of in hun vriendengroep hebben. En dat je toch merkt dat er blijkbaar nog altijd wel... Ja, dat het er niet per se echt op vooruit gaat, dat we wat stagneren of dat het er op sommige vlakken terug wat op achteruit aan het gaan is. En dan denk ik wel, hoe komt dit? Wat is er aan het gebeuren? Hoe komt dit dat we terug wat ook negatieve dingen in de negatieve richting aan het gaan zijn? Dat vind ik soms wel heel chockerend en raar dat dat kan. En hoe komt dat? Ik ben geen politieker, ik doe niet mee aan studies, ik weet het niet. Is daar onderzoek naar? Hoe komt dat? Maar je ziet in heel de wereld die verrechtsing van de maatschappij, dat mensen extremer zich gaan uiten, dat mensen kwader worden op elkaar. Maar wat heeft dat te maken? Ik weet het niet. Is de maatschappij te snel te divers aan het worden? Zijn we te veel mensen allemaal samen aan het zetten? Die heeft iedereen opeens... Moet iedereen... Dat is ook een beetje dat internet en die social media. Iedereen geeft ongecontroleerd, spuit zijn mening over iedereen en alles. Mm-hmm. Is dat altijd ten positieve? Nee, ik vind van niet, want ik vind, en dat is niet alleen naar homo's, maar dat is naar iedereen, wat er gebeurt in de maatschappij, dat zoveel mensen toch zo ongefilterd een mening geven, online, maar ook in face-to-face, dat je denkt van, maar dit deden we 10 of 15 jaar geleden niet. Hoe komt het dat iedereen nu opeens, dat toch veel mensen zo die boosheid of die ontolerantie hebben ten opzichte van anderen. Dus dat is wel een rare evolutie. Hoe moeten we dat oplossen? Ik weet dat zelf ook niet heel goed. Krijgt u er zelf mee te maken soms? Heel weinig. Online. Heel af en toe eens online. Maar dat kan ik bijna op 1 hand tellen op een jaar. Okay. Dus ik heb wel het geluk dat heel veel mensen heel positief naar mij staan. Dus daar ben ik wel blij van. Er zijn zeker collega's in de media, denk ik, die online heel wat meer bagger moeten verdragen. En wat ik dan ook echt niet oké vind. Maar nee, voor mezelf valt dat eigenlijk wel mee. Maar ik denk dat de basis zit met communiceren met elkaar. Leren communiceren met elkaar. En dingen gewoon uitpraten. En dat heel veel mensen vinden dat moeilijk tegenwoordig. Hè? Om te praten met iemand anders. En even gewoon uw idee op tafel te leggen. En het is oké om een andere mening te hebben dan iemand anders. En het is oké om je misschien minder comfortabel te voelen met een andere persoon. Maar je moet elkaar wel respectvol blijven behandelen. Je moet wel respect blijven hebben voor iedereen. En oké, als ik minder geneigd ben om met een bepaald persoon om te gaan, of ik vind een bepaalde situatie of iets niet tof, dan ga ik daar gewoon niet naartoe. Mm-hmm. En ik laat het voor wat het is. En doet jij je dingen, ik doe het mijne. Zo kan het ook. Zo kan het ook. Laat het daarmee. Waarom moet je andere mensen gaan schofferen of gaan uitmaken, of zelfs fysiek geweld gaan gebruiken, of online erdoor trekken van het kan niet erger, met taalgebruik wat nergens op trekt. Gezond verstand en fatsoen en beleefdheid naar elkaar toe vind ik toch wel het minste. En daar zijn toch wel mensen die daar nog wel lesjes mogen leren, denk ik. Ja, dat gaan we onthouden. Niet? Dat is waar. Dat is een goede les van Bart. Ja, nee, dat is toch. Ja, over meningen gesproken. Zullen we naar We Listen and We Judge gaan? Ja. Ja, het zijn stereotype uitspraken die vaak worden gezegd tegen homo's of tegen mensen die op een of andere manier queer zijn. Ja. Je mocht zeggen wat je ervan vindt. Ja. Ik vind het niet erg dat je homo bent, zolang je het maar niet op mij probeert. Ja, dat slaat nergens op. Wat is dat nu voor een uitspraak? Alsof dat iedere homo op iedere man gaat springen. Het wil niet zeggen, iedere vrouw springt toch ook niet op iedere man. Of iedere man springt toch ook niet op iedere vrouw. Dus, ja, dat is zo'n beetje raar. Maar je hebt zo van die gasten, denk ik, die dat dan een keer zeggen. Dat is misschien ook meer een uitspraak vaak voor te lachen. Ik weet het niet. Nee, ja. Misschien is het zo'n soort van, hebben ze een hoge dunk van hun eigen. Ja, dat denken van, jij zult wel op mij vallen dan. Ja. Nee, niet iedere man is aantrekkelijk. Het wil niet zeggen dat je homo bent, dat iedere man die er rondloopt the one for you is. Dus nee, niet te veel van uw eigen denken, iedereen. Oké. Waarom is er geen straight pride? Ja, omdat het niet nodig is. Hè? Omdat het idee achter de pride is nog altijd om even een dag gewoon een statement te zeggen van hallo, hier zijn wij, deze community, maatschappij, politiekers, iedereen. Het is nog altijd nodig er is nog altijd werk aan de winkel. Hè?
En straights gaan dat niet nodig hebben. Hè. Dat is gewoon zo. Ik ken geen hetero's die gediscrimineerd worden omdat ze hetero zijn. Dus ja, dat is nog wel zo. Hè. Ik zeg dat altijd als ik zo'n bierfiets zie passeren. Dan zeg ik, de straight pride. Dat is goed, ja inderdaad. Ja. Maar daar zitten ook vaak homo's op, hoor. Op bierfietsen, ja? Ik denk het. Ja. Was dat ook? Er zullen er wel ook zijn. Ook zo'n super stereotyp om te denken, dat zullen wel alleen maar hetero's zijn. Dat is waar, ja. Ja, eigenlijk een beetje hetzelfde. Hè? Waarom moeten jullie dat per se zeggen? Ik zeg toch ook niet dat ik hetero ben? Als in, ik kom ook niet uit de kast als hetero. Dat is een goede vraag. Ja, omdat je toch wel jezelf moet gewoon kunnen zijn en dat je even moet kunnen vertellen van kijk, om duidelijk te zijn, ik ben anders, ik val op mannen, of een vrouw, ik val op vrouwen. Ik moet nu wel zeggen, natuurlijk, ik ben nu bekend, ik hoef dat nergens te zeggen. Hè. Ik ben zoveel jaar uit de kast gekomen en ik denk in uw omgeving komt je uit de kast, maar daarna hoeft je ook niet per se overal uit de kast te komen, want mensen gaan dat wel automatisch, denk ik, in uw levensstijl merken of zien. Zijn er heel veel mensen die zo echt op hun werk... voor alle duidelijkheid allemaal, ik ben gay. Wordt dat gedaan, ja? Ik denk dat het meer kleinere momentjes zijn zo. Ik krijg ook soms nog eens de vraag van... heb jij een vriendin of zo? Ja. Of wordt dat zo automatisch zo? Of heb jij een vrouw of zo? Ja. En dan zeg ik wel van... Ja, nee, ik ben getrouwd met een man. Ja. Dus dat is ook wel weer een beetje uit de kast komen. Zo. En dan denk ik zo, oké, gaat het toch niet door of zo? Ja. Nee, maar weet je wat dat ook is? En daar staan we ons soms ook niet echt bij stil. Want als gay zijnde, wij leven in een community, we hebben veel gay vrienden. We zitten in die creatieve wereld waar veel open-minded ook gays en zo zijn. Maar er zijn vandaag nog altijd heel veel mensen die in hun eigen leefwereld misschien geen gays of lesbiennes hebben. Niet in de familie, niet in de vriendengroep. Toch niet dat ze weten. Toch niet dat ze weten. Of die in het dorp of in hun verenigingsleven of hetzelfde wat, daar niet echt mee in contact komen. Zo zijn er nog altijd wel mensen. En die mensen zijn daarom niet negatief ten opzichte van gays, maar die zijn daar in hun dagelijks leven helemaal niet mee bezig. Die kennen dat niet, die weten niet wat er omgaat in iemand die gay is, die weet niet, die kent het proces niet van iemand in zijn tienerjaren. Die zijn niet gevoelig voor die moeilijkheden die iemand kan ervaren in zijn leven. En we moeten die mensen dat daarom ook niet kwalijk nemen, want soms heeft het ook gewoon te maken met onbekend, onbemind. En iets wat ik niet ken, maar dat... die gays daar allemaal. Dat niet mee in aanraking. Ja, dat hoef ik allemaal niet en dat. Maar eens ze iemand leren kennen, dan staan die mensen daar vaak ook wel voor open. Dat zijn toch wel toffe mensen. Dat is toch een toffe puur. Dat is toch wel plezant. Want het ijs is gebroken en er is niks aan de hand. Soms heeft het ook daarmee te maken. Wij gaan er soms ook vanuit, misschien soms ook als gay community, van iedereen kent alles. En iedereen kent het volledige verhaal van gays. En iedereen weet hoe dat tieners gays zijn, wat die meemaken. En iedereen kent Pride en iedereen kent die fuiven. En iedereen... Dat is niet, hè. Niet iedereen... Ja, net zoals wij in een bubbel zitten, zit iedereen wel ergens in een bubbel. In zijn omgeving, in zijn leefomgeving. En sommige mensen hebben veel gays in hun leven en kennen de gay community en noem maar op. En anderen gewoon minder. En het is ook dat beetje. En daarom denk ik dat het ook wel goed is dat in de media, op tv, dat die diversiteit ook wel getoond wordt. Dat meer en meer mensen ook gewoon gay mensen leren kennen, als ook gewoon iemand die gewoon hier in de straat woont, een heel gewoon persoon, die ook een gewoon leven heeft, die misschien ook kindjes heeft, die een gewone job heeft, dat wij niet veel anders zijn dan iemand anders, bij manier van spreken. Dus ja. En daar werd je eigenlijk niet bewust misschien wel, maar wel aan mee. Ja, toch wel, ja. Okay. Is er zo'n, nu dat we het daarover hebben, is er zo'n unpopular opinion die jij hebt over de community, om het dan maar zo te noemen? Iets dat je zegt van, iets waar anderen zich misschien niet in kunnen vinden of zo? Of... Ik hoor soms bijvoorbeeld in mijn vriendengroep van, hetgeen wat er allemaal in de media getoond wordt over de gay community, ik voel mij daar niet altijd mee geconnecteerd. Dat is niet mijn dagelijks leven. En wij als de gay community, als ik het zo mag noemen, ik heb geen moeite met niemand. Kleed u gelijk gewild, gedraag u gelijk gewild, zijt u flamboyante gekleurde zelf. I love it. Love everybody. Ik heb daar geen problemen mee. Maar de media toont soms ook alleen maar extreme. In documentaires, in verhalen, in verslagen, op het nieuws, weet ik veel wat. En dan denk ik soms...
kan de media nu ook eens niet gewoon het gewone leven tonen van een gewoon homokoppel, 20ers, 30ers, lesbiennes, die een gewoon leven hebben, die kindjes hebben, die weet ik veel wat. Maar ik denk wel dat de media soms wel eens op een vernieuwende, verfrissende manier de gay community mag tonen. Ik denk dat men daar nu al mee bezig is, want er zijn zo'n paar nieuwe series op streams, denk ik, op VTM Go ook. Ik heb ze nog niet gezien, waar zo het verhaal van jongeren ook getoond wordt. En ik denk dat dat bijvoorbeeld verhalen zijn die veel herkenbaarder zijn voor ook jonge gays en zo. Dus je denkt wel dat ze daar wel mee bezig zijn, omdat... Ja, en ik vind eerlijk gezegd, de media en de overheid hebben een heel grote rol in het vertellen en in het tonen van de gay community en van mensen die inderdaad een andere geaardheid hebben of die anders zijn dan de 80 of de 90% hetero-blanke mensen in de maatschappij hier. Dat zijn verenigingen, dat is de overheid, dat zijn de media, die daar eigenlijk een voorname rol in moeten nemen, vind ik. Die de platformen hebben. En ik denk wel en ik hoop wel dat daar... goede stappen in gezet worden. Ik denk dat wel. Maar ik denk dat daar ook wel de sleutel zit tot het wegwerken van discriminatie, het wegwerpen van stereotypen, van vooroordelen. Dat zijn dat soort verenigingen en overheden en bedrijven en verenigingen die dat ook wel voor een stukje moeten doen. En ik denk dat de gays die allemaal op tv en in de media komen, allemaal mensen zijn die helemaal zichzelf zijn, die op een heel leuke manier ook tonen wie wij zijn. En dat ook tof is, dat daar heel veel ruimte voor is. Dat het echt divers is. Eigenlijk. Ja, dat heel divers is en dat is ook nodig. Want als ik dan soms toch verhalen hoor nog van kinderen of van jongeren die dan, waar dan verteld wordt in de gezinnen van, en dat is niet tof en daar mag niet over verteld worden op school en naar dat soort programma's mocht je niet kijken. Dan denk ik, maar waar zitten die ouders nog met hun gedachten? Hè? Dat ze kinderen zo narrow-minded opvoeden. Maar ja, er is altijd nog wel wat werk aan de winkel, maar ik denk toch wel, als we allemaal gewoon onszelf zijn en dat toch wel allemaal moet gaan beteren. En ik denk al dat de maatschappij, ondanks er nog altijd negatieve dingen gebeuren, toch wel meer en meer open-minded en dat het allemaal toch wel normaler ook begint te worden. En dat iedereen dat ook vindt. Als nu mensen klaar zijn met luisteren, welk lied zouden ze dan moeten opzetten? Is er een lied dat voor u belangrijk is geweest op een of andere manier voor een bepaald moment? Je zei daarnet al To Fabiola. Fabiola, ja, weet je, in mijn jonge jaren, toen ik dan echt zowel als gay begon uit te gaan en zo wat mijn partyjaren had, dat is echt zo de periode dat Britney Spears bekend werd, Christina Aguilera bekend werd, dat Kylie Minogue haar grote comeback deed, dat die hier op 10 om te zien kwam optreden op de muziekdoos aan de kust, ik weet het niet meer. Dat was zo, dat soort echte pop-iconen, zal ik zeggen. Die nummers zo van de jaren 2000, 2005, dat zijn zo de nummers waar ik... Toen jij op Buffalo stond. Toen ik op Buffalo stond te partyen in het weekend op de vijven, dat is dan meer dat soort muziek. Ja. En daar word ik nog altijd vrolijk van, nog als ik die muziek hoor. Ja. Oké, top. Je mag nog het laatste woord nemen. Een boodschap aan uw jongeren zelf of iemand die nu zo'n beetje in dezelfde situatie zit of in dezelfde fase van het leven. Ja, ik denk... durf gewoon echt op zoek gaan naar uw veilige omgeving, naar uw geluk. Ik denk dat het heel belangrijk is dat je snel bij je thuis een goede babbel kunt hebben. Durf ook uw vrienden, durf af te tasten, durf snel te vertellen, durf uzelf te zijn, want je gaat zien dat eigenlijk wel in de meeste gevallen overal mensen u heel snel gaan accepteren en heel blij gaan zijn dat je durft te zijn wie dat je zijt. En als iedereen dat doet, en als we ons allemaal niet te veel in ons schelp kruipen en gewoon onszelf durven zijn, dan gaat dat normaler en normaler worden en gaat niemand er nog van opkijken dat er her en der 2 jongens hand in hand rondlopen of 2 meisjes. Dus ik denk gewoon, toch soms gewoon wat durven. Soms gewoon toch durven uit uw schelp kruipen, zal ik zeggen. Het komt echt wel goed. Het komt echt wel goed, ja. Oké. Naar een ideale wereld eigenlijk. Ja, we moeten daar blijven we moeten daar toch wel blijven voor strijden. En we mogen
ons niet laten afleiden door extreme en extreemrechts gedachten die wat in vele andere landen gebeurt. Ik denk dat hier in België de politiekers, het gros van de politiekers daar toch wel echt, dat wij hier nog in een goed land zitten. Dat hier de maatschappij toch wel echt au serieus neemt, die rechten. Ik denk niet dat hier snel dingen gaan gebeuren die we in andere landen zien gebeuren. Dus ik denk dat we hier wel in een hele veilige haven zitten en dat er echt wel mensen voor ons aan het werk zijn die daarop letten, dat die rechten en al wat je wilt, dat dat een normaal vanzelfsprekend iets echt wel is en gaat blijven. Dus ja, ik voel mij heel goed hier in België. Oké, dank u wel, Bart. Voilà. Out Loud.